Laten we even met Roda beginnen. We kunnen de cijfers laten zien wat jullie daarvan vinden. Een 4, een 4,5, een 5 en Roberto ook een 5. Waarom? Ja, ik heb een beetje geredeneerd vanuit zeg maar, vorig seizoen, hè, waarop het in de allerlaatste seconde toch nog misging. Dan zijn de verwachtingen naar afgelopen, nou, dit seizoen zijn natuurlijk heel hoog. Er lopen een aantal spelers weg. Dan ben je ook qua begroting zit je nog wel redelijk in lijn met het jaar daarvoor. Ja, ik vind inderdaad dat er absoluut meer verwacht had mogen worden van Roda. Maar ze hebben denk ik toch een beetje pech gehad denk ik, met een aantal spelers waarvan ze meer verwacht hadden. Die veel meer zouden brengen, doelpunten zouden brengen, creativiteit zouden brengen. Alleen dat is in de praktijk, heeft zich dat anders uitgewezen. Kijk, ik denk dat anderzijds, en daarom ben ik misschien iets milder, dan is het geen 4 geworden, dat in die club is toch wel redelijk wat rust gebleven. Misschien achter de schermen niet. Ik kan me wel voorstellen dat het daar wat onrustiger was. Maar ik vind het wel dat ze zeg maar, qua management, dat daar in ieder geval relatief wel rust is. En ja goed, natuurlijk, het seizoen gaat als een nachtkaars uit. En je zult nu opnieuw moeten beginnen met weer een nieuwe trainer. Dus dat is niet eenvoudig. Maar vandaar een 5. Ja, je zegt een nieuwe trainer, nieuwe spelers. Maar ook van vrijwel de hele technische staf lopen de contracten af. De vraag is, de sterke vraag of die mensen nog gaan terugkomen of niet. Nee, ze hebben vandaag te horen gekregen dat ze met alle mensen in de technische staf stoppen. Iedereen? Ja, en dat valt me vooral qua Mark Luipers valt me dat heel erg tegen van Roda. Ja, Mark is een goede vriend van mij, dus ik ben ook emotioneel betrokken dan in deze. Maar als je het toch hebt over een icoon bij Roda, iemand die gepokt en gemazeld is, ook als assistenttrainer, videoanalist, trainer van de verdediging. Alle spelers kunnen goed met hem opschieten. Hij zaagt niet onder de poten van de hoofdtrainer. Voor iedere nieuwe hoofdtrainer zou heel graag Mark Luipers erbij willen hebben. Wat is de reden wat ze tegen Mark Luipers hebben gezegd dat hij niet verlengd wordt? Te duur? Ze willen compleet schoon schip. Ze willen een frisse start. Het is natuurlijk wel een staf die ook... Hij is toch ideaal om daar namens Roda als cultuurbewaker ook neer te zetten. En ik begrijp dat ze achter de schermen, of dat ze al bezig zijn met een nieuwe assistent. Één van de nieuwe assistenten, maar dat had allebei gekund. Ja, een naam die rondgaat, ik weet niet of dat hem dan wordt uiteindelijk, Maurice Verbund, die natuurlijk bij Groene Ster het goed heeft gedaan, nu bij Blauw-Geel Veghel werkt. Die is een beeld om assistent te worden. Zou dat goed zijn? Maurice is een superkerel, komt natuurlijk ook uit de Roda-school. Heeft het in het amateurvoetbal in het algemeen fantastisch gedaan. Maar hij heeft natuurlijk nog niet die status die Mark Luipers heeft. En het zou natuurlijk fantastisch zijn als die beide dadelijk die nieuwe trainer hadden bij kunnen staan. Maar ik weet, dat doet Mark pijn, maar mij doet dat ook pijn dat hij daar dadelijk niet meer rondloopt. Ja, ik vind hij hoort daar. Dus ze komen, als het goed is, in de loop van de week zelf Roda met uitsluitsel wat het gaat betekenen voor wie. Dus dat gaan we toch nog even afwachten natuurlijk, hoe dat precies verder gaat. MVV dan, laten we ook die cijfers even erbij pakken. Wat het panel vindt. Maurice een 5, Reginald een 5, Ivar een 5 en Roberto een 6 min. Allemaal toch redelijk met elkaar eens. Ik denk dat jullie er verstand van hebben met z'n allen. Waarom Ivar een 5? Nou ja, omdat het natuurlijk toch een teleurstellend seizoen geweest is. Hè? Inhoud Elk zou natuurlijk weinig geld hebben. Budgetair kan natuurlijk heel weinig. We hebben even idee gehad dat er een beetje flaring kwam natuurlijk die wedstrijd tegen Feyenoord. Maar de seizoen zelf is toch een beetje als een nachtkaars uitgegaan. Hè? Vooral uitwedstrijden, natuurlijk dramatische reeks neergezet. Er zat zo weinig in waar je je aan vast kan houden. Ja, Smeets, dat was met voorsprong de allerbeste speler. Maar die zal niet blijven. Dat is duidelijk dat hij andere ambities heeft. Dus het werd eigenlijk daarna een tweede seizoen een heel kleurloos seizoen toch. Waar je denkt van kraakt nog smaak. Wat vind jij, Reginald? Nou, die 4,5 van Roda die was omdat Robbie Servet zei dat als het seizoen zou mislukt zijn als je niet de play-offs haalt. Dus dat is een zware onvoldoende. En dat is de onderbouwing daar. Hier een 5 is een kleine onvoldoende. En dat is heel simpel. We hadden 10e of 12e gezegd. Enerzijds budgetair, anderzijds ook gewoon kwalitatief wat op het veld staat. Nou ja, dat heeft met geld te maken enerzijds, maar het heeft ook te maken met hoe je als speler en hoe je als team verder ontwikkelt. Je bent geen 12e geworden, je wordt 15e. Nou ja, dat is 1 plek beter dan Manchester United. Ja, die op 16e plek staat in de Premier League. Glorie, MVV. Wat nu belangrijk is dat je wel iets van... Er zijn 600 seizoenskaarten verkocht, vorig jaar 300 seizoenskaarten. Nou ja, oké, als dat een opmaat is dat leuk meegenomen. Maar hier moet gewoon een ander elftal komen met een andere DNA, met werklust. Niet iedere keer de schuld aan de trainers in schoenen schuiven. Als hij het schuld is, als hij strategisch of tactisch niet goed
wedstrijden aanpakt of hij krijgt zijn groep niet onder controle. Flikker hem weg, flikker hem buiten, zoals het altijd gaat in de voetballerij. Kijk maar naar Roda bijvoorbeeld met Luipers. Maar ik vind echt dat de spelers zich er veel meer moeten aantrekken. Nou, zorg ervoor dat je een groep krijgt die coherent is. Ja. Waar een paar winnaars staan, waar een paar grote kerels staan, waar een paar goede voetballers staan. Ga daar nou eens een keer op scouten. En dan relatief weinig geld hebben, maar puur op karakter en een beetje kwaliteit. Duidelijk pleidooi dan. Wil je nog eens kwijt over de corners van VVV ondertussen? Ja, die hebben het goed onder controle. 3 tegendoelpunten uit corners. Ja, je zei het komt bovengemiddeld vaak voor bij Limburgse clubs. Ja. Hebben we het al een keer uitgezocht? Ja, nou nee, maar we hebben het er zo vaak over dat ik denk dat je gelijk hebt. Fortuna scoort regelmatig. Meer dan normaal gebruikelijk uit een corner. Maar ja, als je ziet hoe eenvoudig een set play, hoe dat zo tegenwoordig heet. Standaard situatie. Kijk, in de 5 meter, de keeper staat ook een beetje mee te zwaaien. Ja. Het is ongelooflijk. Ik vind het ongelooflijk. Ja, dit is knullig. Dat ziet er een beetje comedy keepersachtig uit. Maar hoe ze verdedigen... Kijk, ik zeg dan, Roberto moet me dan bijvallen. Volgens mij hebben we nog een corner tegendoelpunt gekregen. Op 11 jaar tijd. Ik kan me dat... Of er zijn... Nee, maar even serieus. Volgens mij hebben we het nooit meegemaakt. Nee? Nee, ik kan hem ook niet herinneren. De bal valt maar... Zou ik ook zeggen als ik jou was. Ja. Even centraal. De bal valt maar op één plek. Ja. En daar moet je zorgen... Ja. De kleinere mannen bij de eerste paal, de grote mannen bij de grote mannen. Een beetje keeper die een beetje ballen heeft en af en toe uitkomt. Je moet de bal aanvallen. En dan heb je een aantal stevige, sterke mannen nodig. En die doen dat samen. Ja, maar jullie hebben het over verdedigen, maar ik vind het aanvallend. Op Fortuna na, dan vind ik het ook triest wat we brengen. Zullen we nog even de cijfers doen van VVV? Even bekijken. Jij zei een 5,5, Maurice Regenal een 5, Ivar een 5 en Roberto een 6 min. Kijk even naar de meest VVV'er van ons allen. Ja, ik vond de tweede helft van de competitie met de aanwensen in de winterstop, daar hebben ze toch wel duidelijk kwaliteit gewonnen. Alleen het bleef natuurlijk op en af het presteren. Ik denk dat ze richting begroting gekeken precies gepresteerd hebben waar ze qua begroting staan. Biedt wel perspectief naar volgend seizoen. Toen hadden we natuurlijk vorige week de technisch directeur hier. En die liet eigenlijk weten, buiten de uitzending, omdat hij 90% van zijn huiswerk al gedaan had, dat er volgend jaar een compleet nieuw team staat met een aantal pijlers die ze in de winterstop binnen hebben gehaald. Dus ik moet wel zeggen, ik ben heel benieuwd naar het nieuwe VVV volgend seizoen en wat dat gaat brengen. Ik ben sowieso benieuwd welke van deze ploegen we in dit rijtje gaan zien komend seizoen, als het zover komt.